González. Jy moet nou nie bang wees nie. Jy moet nou hier die begraafplaas loop. Maar daar bestaan mos nie so iets soos spooke nie. Dankie toch, hier is al mijn levendige ziel. Nou, ik heb eens wel leven begraafplaats. Meneer, wat maak jij? Ik zie dat mijn naam verkeerd gespeld. Ik maak het gewoon recht zo. Ah! Nou is mijn naam mos recht. Nou kan ik in vrede rus. Ah!